Le merveilleux de mon papa Yahweh, qui m'a ôté du ténèbres, délivré de tout péché. Je chanterai de tout cœur le merveilleux de mon papa Yahweh, qui m'a ôté de ténèbres, qui m'a délivré de tout péché. Oh mon papa est fidèle, il ne l'abandonne jamais. Non, non, je ne rien à craindre, car Yahweh m'a libéré. Oh mon papa est fidèle, il ne l'abandonne jamais. Non, non, je ne rien à craindre, car Yahweh m'a libéré. Je chanterai de tout cœur le merveilleux de mon papa Yahweh, qui m'a ôté de ténèbres, qui m'a délivré de tout péché. Nogmaals voor de Heer applaudisseren. Amen. Est-ce que quelqu'un peut acclamer le roi? Kan iemand applaudisseren voor de koning des konings? Kunnen wij voor de koning des konings applaudisseren? Applaudisseer voor de Heer, juich voor de Heer. Hij is waardig, onze Heer. L'honneur, la puissance, Om alle eer, alle lof te pour le ontvangen. siècle des siècles. Voor de eeuwigheid. Il est digne. Hij is waardig. Papa, nous voulons poser cette journée. Want u heeft deze dag klaargemaakt. Ce n'est pas par hasard que nous sommes là, Het is niet een toeval dat wij hier zijn. mais c'est par ta grâce, ta miséricorde. Door uw genade en Toi, barmhartigheid. tu connaissais dans ton calendrier U had het in uw agenda staan. et tu avais disposé cette journée pour nous. En u heeft deze dag klaargemaakt voor Bénis ons. la présence de chacun de nous. Vader, zegen de aanwezigheid van ieder van ons. Parle-nous, ô Dieu Tout-Puissant, Spreek tot ons, o machtige Heer. dans le nom de Jésus. In de naam van Le Jezus. Saint-Esprit inonde nos cœurs. Heilige Geest, vul onze hart. Que le Saint-Esprit nous remplisse davantage. Heilige Geest, vul ons nogmaals. Accorde-nous ta sagesse Sta ons toe uw wijsheid. dans le nom de In Jésus-Christ. de naam van Jezus Christus. Amen. Amen. On acclame encore le Seigneur et nous allons Laten we nogmaals applaudisseren voor de Heer en we mogen zitten. vous saluons dans le nom puissant de Jésus-Christ de We groeten ons Nazareth. in de naam van Jezus Christus van Nazareth. Amen. Nous bénissons le Seigneur. We zegen de Heer. Après cette semaine qui était très lourde, Ondanks deze week die heel zwaar was voor ons allemaal. mais Dieu nous a fait grâce Maar God heeft ons zijn genade gedaan. et nous retrouvons encore dans son temple. Om nogmaals in zijn tempel te zijn. Amen. Et parler quelque chose de la part de Dieu. En iets over de Heer te zeggen. J'ai une exhortation que le Seigneur nous a donnée. Ik heb een aanmaning dat de Heer gegeven heeft. Il veut nous fortifier encore. Hij wil ons nogmaals bemoedigen. Après tout ce que nous connaissons, Na alles wat wij kennen, après nous avoir exhorté le dimanche passé par les prophètes, nadat de profeet afgelopen zondag gesproken had. maintenant Dieu m'a envoyé pour nous dire encore quelque chose. Maar nu heeft God mij gestuurd om nogmaals iets te zeggen. Nous sommes dans Matthieu chapitre 7. We zijn in Matthäus hoofdstuk 7.
Nous lisons à partir du verset 24 jusqu'au verset 27. Wij lezen vanaf vers 24 tot en met 27. Matthieu 7, 24 à 27. Het boek van Matthäus 7, 24 tot en met 27. Est-ce que nous avons trouvé Hebben wij het gevonden? Matthieu 7, 24 à 27. Lèvons-nous parce que nous voulons honorer la Laten wij parole. opstaan, want we willen het woord van God eren. C'est pourquoi quiconque attend ces paroles que j'ai dit et le met en pratique sera semblable à un homme prudent qui a bâti sa maison sur les rocs. La pluie est tombée, les torrents sont venus, les vents ont soufflé et se sont jetés contre cette maison. Elle n'est point tombée parce qu'elle était fondée sur les rocs. Mais quiconque attend ces paroles que j'ai dites et ne les met pas en pratique sera semblable à un homme insensé qui a bâti sa maison sur le sable. La pluie est tombée, les torrents sont venus, les vents ont soufflé et ont bâti cette maison. Elle est tombée et sa ruine a été grande. La parole de Dieu. Gods woord. Amen. Asseyons-nous dans- Amen. We mogen zitten in Gods tegenwoordigheid. Dieu veut nous exhorter encore ce matin ou cet après-midi. God wil ons deze ochtend of deze middag nog bemoedigen. Parce qu'il est tellement omniscient. Omdat Hij overal is. Il connaît toutes choses. Omdat Hij alwetend is. Hij weet alles. Voilà pourquoi il veut nous donner encore un autre médicament. Daarom wil Hij ons vandaag nog een andere medicijn geven. Dieu connaît ton parcours. God kent je weg. Il connaît comment a été ta semaine. Hij weet hoe jij deze week hebt. Hoe deze week voor jou is gegaan. Si c'était facile ou pas. Of het makkelijk of moeilijk was, dat weet Hij. Voilà pourquoi il est venu Daarom is Hij gekomen. au travers de sa parole. Via zijn woord. Il veut nous donner encore quelque chose de nouveau. Hij wil ons nogmaals iets nieuws geven. Ici, c'est Jésus qui est en train de parler. In deze vers, het is Jezus die aan het spreken is. Il était en train de donner une parabole. Hij gaf een gelijkenis. Il dit, voilà, c'est pourquoi quiconque attend ces paroles que j'ai dit Daarom zei hij, in ieder nu die deze mijn woorden hoort et les met en pratique en ze doet, sera semblable à un homme prudent qui a bâti sa maison sur les rocs. zou gelijken op een verstandige man die zijn huis bouwde op de rots. Il dit, quiconque attend mes paroles. Hij zei, en ieder nu die deze mijn woorden hoort. À ce moment, il parlait à ses disciples. Op dat moment sprak hij tegen zijn discipelen. Et maintenant, ce n'est plus le temps des disciples, c'est notre temps. Maar nu, het is geen tijd meer voor discipelen, maar het is onze tijd. Il nous parle maintenant que quiconque attend cette parole. Hij zegt nu tegen ons, en ieder die naar zijn woorden luistert Et le met en pratique. en dat in praktijk zet, Il est comme un homme prudent. dan is hij te vergelijken met een verstandige man. Ça veut dire que si tu écoutes la parole de Dieu Dat wil zeggen dat wanneer je naar Gods woord luistert et que tu ne le mets pas tu ne la mets pas en pratique, en dat niet in praktijk zet, tu n'es pas un homme prudent. dan ben je niet een verstandig man. Il dit seulement celui qui attend, Hij zei alleen degene die hoort qui la pratique, en het in praktijk zet, il est comme un homme prudent. dan is hij te vergelijken met een verstandige man. Pendant que nous venons à l'église, Zowel wij naar de kerk komen, pendant que nous écoutons la parole, zowel wij naar Gods woord luisteren, ne nous bornons pas seulement à écouter. laten wij niet alleen maar stoppen met luisteren. Laten we niet alleen maar luisteren. Il ne faut pas seulement écouter, écouter, écouter. Je
moet niet alleen maar luisteren, luisteren en luisteren. Mais la Bible Maar demande, de Bijbel vraagt ons pendant que nous écoutons dat terwijl wij luisteren la parole de Dieu, het woord van God, nous devons la pratiquer. wij moeten het in het werk zetten, in de praktijk zetten. Parce qu'au travers l'écoute, Want via het luisteren la foi vient. de stem komt. En écoutant la parole, Door Gods woord te nous luisteren avons la foi. krijgen wij het geloof. Et maintenant, la foi sans les œuvres, En het geloof zonder werk elle est une foi morte. is een dode geloof. Ça veut dire quand tu écoutes Dus dat wil zeggen wanneer je luistert et que tu as la foi, en je hebt geloof, tu dois maintenant pratiquer cette parole-là. dan moet je dat het woord in praktijk zetten. C'est alors que tu peux voir de miracles. Het is op dat moment dat je wonderen zal zien. C'est comme quelqu'un qui est malade. Het is als iemand die ziek is, Il va chez un médecin. die naar een arts gaat. On lui donne les médicaments. Ze geven hem medicijnen. Au lieu de prendre le médicament, In plaats van de medicijnen in te nemen, lui dit, non, j'ai déjà le médicament, mais je ne prends pas. dan zegt hij, ik heb wel medicijnen gekregen, maar ik neem ze niet in. À partir de là, tu n'auras pas la guérison. Vanaf dat moment, je zal geen genezing ontvangen. Et c'est ce qui détruit la vie des chrétiens. En dat is wat het leven van vele Pendant que christenen nous verwoest. écoutons la parole de Dieu, Terwijl wij naar Gods woord luisteren, nous devons la pratiquer. wij moeten het ook in praktijk C'est zetten. à ce moment-là que Dieu nous appelle comme étant des hommes prudents. Het is op dat moment dat God ons gaat noemen als verstandige mannen. Et cet homme prudent, il a bâti sa maison sur les rocs. En deze verstandige man heeft zijn huis gebouwd op de rots. Et vous devez comprendre que quand la Bible parle du roc, Jullie moeten begrijpen dat wanneer de Bijbel over de rots spreekt, il fait mention aussi au rocher. dan spreekt hij ook over de steen. Ça veut dire qu'on peut parler du rocher ou du roc. Dus ze kunnen over de steen praten of de rots. Et il dit qu'il a bâti sa maison sur les rocs. Hij zei hier, want hij heeft zijn huis gebouwd op de rots. La pluie est tombée. Het regen viel neer. Les torrents sont venus. Stromen zijn gekomen. Les vents ont soufflé Winden hebben gewaaid. et se sont jetés contre cette maison. En stoorden zich op dat huis. Elle n'est point tombée En het viel niet in. parce qu'elle a été fondée sur les rochers Want ou het sur les was rocs. op de rots gegrondvest. Alléluia. Amen. Jésus est en train de montrer deux sortes d'hommes. Jezus laat hier twee soorten mannen zien. Et il est en train de nous montrer deux sortes de terrains. Hij laat ons twee soorten grond zien. Il y a quelqu'un qui est un homme prudent ou sage. Er is iemand die een verstandig of een wijze man is. Quelqu'un qui a la sagesse, Iemand die de wijsheid qui heeft. a l'intelligence, Iemand die de inzicht qui heeft. pratique la parole de Dieu. Die het woord van God in praktijk zet. Et de l'autre côté, En aan de andere kant il dit qu'il y a un homme insensé. zegt hij van er is een dwaas man. Un homme qui est comparé à un homme fou. Een man die vergelijken is met een gekke. Een dwaas Il dit que man. celui-là Hij zei deze man est allé bâtir sa maison sur le sable. die bouwde zijn huis op het zand. Bien-aimé, Geliefde, nous devons comprendre ici wij moeten hiermee begrijpen que à part les deux hommes, dat behalve deze twee mannen, à part les deux terrains, behalve deze twee gronden que Jésus est en train de dire ici, die Jezus hierover heeft, il nous montre encore une autre chose. hij laat ook nog iets anders zien. Il veut nous montrer encore une autre chose. Hij wil ons nog iets anders zien. Ces deux hommes ont le même projet. Deze twee mannen hadden dezelfde plannen. Leur projet c'était de bâtir. Hun plannen was om te bouwen. Ces deux hommes ont des moyens. Deze twee mannen hadden geld. Et celui qui est insensé ou fou, il avait des moyens. En degene die dwaas was of gek, die had ook geld. Parce qu'il voulait aussi bâtir. Want hij ook wilde bouwen. Il avait aussi un terrain là où il doit bâtir. Hij had ook een grond waar hij wilde bouwen. Et l'autre qui était intelligent, En die andere
andere die verstandig was, celui qui est prudent, hij die voorzichtig was, il avait aussi des moyens, hij had ook geld, il voulait aussi bâtir hij wilde ook bouwen. des hommes, Twee soorten mannen, des projets, twee plannen, des terrains, twee grond, mais qui donnent un résultat différent. maar met twee verschillende resultaten. Je disais qu'il y a deux hommes, Ik zei, er zijn twee mannen. celui qu'on appelle prudent Degene die verstandig genoemd wordt et celui qu'on appelle en de essentiel. andere die dwaas genoemd wordt. Ils avaient le projet de bâtir. Zij hadden als plannen een huis bouwen. À part le projet de bâtir, Behalve de plan om een huis te ils avaient bouwen, des moyens pour bâtir. zij hadden ook geld om te bouwen. Mais ils devaient trouver un endroit Maar zij moesten een plek vinden là où ils devaient poser leur maison. waar zij hun huis konden bouwen. Et celui qui était prudent, En degene die voorzichtig was, il a regardé. hij keek. Il a vu l'endroit où il devait poser sa maison. Hij zag de plek waar hij zijn huis kon bouwen. C'était sur les rochers ou sur les rocs. Het was op een rots. Et l'autre qui était essentiel, En de andere die dwaas was, je me demande, il est déjà essentiel, ik vraag me af, hij is al mais il dwaas. a quand même un projet en lui. Maar toch heeft hij plannen. Il est déjà fou, Hij is al gek, mais il avait quand même des moyens pour bâtir. maar toch had hij geld om te bouwen. Il avait aussi la capacité de choisir un endroit. Hij had ook de mogelijkheid om een plek te zoeken. Maintenant, sa folie Nu zijn dwaasheid lui a amené à aller bâtir sa maison sur le heeft sable. hem gebracht om zijn huis te bouwen op Ça veut dire que de s'il zand. était intelligent, Dus als hij intelligent was, il allait choisir hij kon kiezen. un bon endroit pour construire sa maison. Als hij slim was, dan kon hij een goede plek kiezen Je vais om te zijn dire huis une te bouwen. chose. Ik wil je één ding vertellen. Avoir de l'argent, c'est bon. Geld hebben is goed. Avoir des projets, c'est bon. Plannen hebben is goed. Avoir des capacités, c'est bon. Mogelijkheid hebben is Et goed. je sais que cet homme ici, En ik weet dat deze man, avant de bâtir sa maison, voordat hij zijn huis bouwde, certainement il avait aussi des maçons pour construire. heeft hij ook mensen gehad om het huis te Ça bouwen. veut dire il avait une main d'œuvre. Dat wil zeggen, hij had mensen die het Mais son werk deden. problème c'était sa folie. Maar zijn probleem was dat hij dwaas was. Son problème c'était les choix qu'il a commis. Zijn probleem was de keus die hij gemaakt Il heeft. est allé choisir un endroit Hij heeft een plek gekozen. là où la maison ne pouvait pas subsister. Een plek waar geen huis gebouwd kon worden. Qu'est-ce que Jésus veut nous parler Wat ici? wil Jezus ons vertellen? Que dans la vie nous avons deux sortes d'hommes. Dat in het leven er twee soorten mannen zijn. Nous avons deux sortes de Er personnes. zijn twee soorten mensen in het Il y a leven. des personnes qui sont sages. Er zijn mensen die verstandig zijn. Il y a des personnes qui sont prudentes. Er zijn mensen die voorzichtig zijn. Qui ont des moyens. Die geld hebben. Qui ont des capacités. Die capaciteit hebben. Mais qui ont l'intelligence Maar die wel verstandig slim de zijn. savoir choisir un endroit là où bâtir leur maison. Die slim genoeg zijn om de goede plek te kiezen waar ze hun huis Et kunnen il y a bouwen. aussi d'autres personnes Maar er zijn ook andere soort qui sont mensen des insensés. die dwaas zijn. Qui sont comme des fous. Die als gek zijn. Qui ont de l'argent. Die geld hebben. Ils ont des capacités. Die de mogelijkheid hebben. Ils ont des endroits. Die gronden hebben. Ils ont des travailleurs. Die werknemers hebben. Mais qui trouvent le sable pour aller construire leur vie. Maar die een huis op het zand bouwen. Alléluia. Leur différence c'était quoi? Wat was het verschil tussen hen? Qu'est-ce qui fait la différence du sage et de l'essentiel? Wat maakte het verschil tussen de verstandige man en de dwaze man? Leur différence se passe au niveau de la parole. Ze verschilden in het woord. La capacité de la réception de la parole De mogelijkheid van het ontvangen van het woord. et la pratique de cette parole. En het in het werk zetten van het woord. Tous deux avaient reçu les moyens. Deze twee hadden de mogelijkheid Tous deux ontvangen. ont écouté la parole. Beiden hebben naar het woord geluisterd. Mais le niveau de la pratique de la parole Maar het niveau
van het woord in C'est praktijk ce qui a zetten, créé leur différence. dat is wat het verschil heeft gemaakt. Pendant que nous venons à l'église, Terwijl wij naar de kerk il ne komen, suffit pas seulement de venir à l'église. het is niet genoeg om alleen naar de kerk te Mais komen. nous devons pratiquer la parole de Dieu. Maar wij moeten Gods woord in praktijk C'est zetten. ce qui va nous amener à la différence. Dat is wat het verschil zal maken. Voilà pourquoi la Bible dit Daarom zegt de Bijbel, il y aura la différence het verschil zal er entre zijn ceux qui servent l'Éternel tussen degenen die de Heere dienen et ceux qui ne le servent pas. en degenen die hem niet Ces dienen. deux hommes ont écouté la Dus parole. deze twee mannen hebben naar het woord L'autre a geluisterd. pratiqué, l'autre n'a pas De pratiqué. ander heeft het in praktijk gezet en die andere niet. Celui qui pratique la parole de Dieu, Degene die Gods woord in la praktijk parole zet, de Dieu va l'élever. Gods woord zal hem opheffen. La parole de Dieu va l'affermir. Gods woord zal hem versterken. La parole de Dieu va lui donner la sagesse. Gods woord zal hem de wijsheid La geven. parole de Dieu va lui donner la différence. Gods woord zal het verschil in hem La parole maken. de Dieu va apporter la distinction. Gods woord zal het anders zijn. Parce que quand tu écoutes Want wanneer je luistert et que tu pratiques, en je zet het in praktijk, il devient maintenant un homme prudent ou sage. dan word je een verstandig of een voorzichtige man. Voilà pourquoi la Bible dit Daarom zegt de Bijbel, un homme sage, een wijze man, un homme prudent, een verstandig quand il man, voit un danger, wanneer hij een gevaar il ziet, se cache. dan verbergt hij zich. Cet homme prudent ici, Dus deze voorzichtige man, il a vu le danger qui était sur le sable. hij zag het gevaar die op het zand was. Que si je construis ma maison sur le Hij sable, dacht, als ik mijn huis op het zand bouw, elle sera détruite. dan zal het huis vallen, Mais si je pose neerstorten. ma maison sur les Maar rocs, als ik mijn huis op een rots bouw, ma maison va subsister. mijn huis zal er voor altijd zijn. Alléluia. La maison qu'on parle ici, Het huis waar wij hier over hebben, ce n'est pas comme là où nous nous trouvons. het is niet het huis die wij zien. Ce n'est pas comme les maisons là où nous dormons Het is chaque jour. niet zoals onze huis waar we verblijven. Quand Jésus parlait de la parabole de cette maison, Wanneer Jezus over de gelijkenis sprak over de huizen, il voulait tout simplement montrer l'exemple de nos vies. hij wilde alleen maar het voorbeeld van onze leven laten zien. Il a montré qu'il y avait quelqu'un Hij liet zien dat er was iemand qui a posé sa vie die zijn leven sur les rocs, had gegrond, mais il gevestigd y a eu maintenant op de rots. quelque chose Maar er was nu iets qui devait distinguer die het verschil moest celui qui maken était insensé et celui qui tussen était de prudent. dwaze en de verstandig. La première des choses, j'ai dit la pratique de la Het parole. eerste zei ik dat het was het woord in praktijk zetten. Cela a créé la différence. Dat heeft het verschil gemaakt. Bien aimé, même à l'école, Geliefde, zelfs op school. vous allez comprendre une chose. Jullie zullen één ding begrijpen. Pendant que vous avez un professeur Terwijl jij, zolang je wanneer je een leraar hebt qui donne les cours die les geeft aux élèves ou aux universités aan ou de étudiants, leerlingen of aan de studenten, pendant que vous allez quitter la salle ou l'auditoire, wanneer je weggaat uit de zaal, de leszaal, l'enfant het ou kind l'étudiant of de student, qui va aller lire encore ce qu'il a écouté, die zal nogmaals naar huis gaan en bestuderen wat hij gekregen heeft als les. celui qui va aller maintenant méditer, lire, comprendre la leçon, Dus degene die naar huis zal gaan en de stof weer bestuderen, pendant qu'il y aura l'examen, dus wanneer het examen zal c'est komen, celui qui a assimilé la leçon qui réussira. zij die bestudeerd heeft, is degene die zal slagen. C'est ce qui se passe dans l'église. Dat is hetzelfde met Pourquoi de beaucoup de kerk. personnes bougent? Waarom bewegen vele mensen? Pourquoi beaucoup de personnes n'ont pas la sagesse? Waarom hebben velen geen wijsheid? Pourquoi beaucoup ne sont pas affermis? Waarom zijn velen niet C'est versterkt? parce que nous écoutons beaucoup, Het is omdat wij veel mais nous horen, pratiquons moins. maar wij zetten heel weinig in Voilà pourquoi praktijk. le diable, Dus daarom de duivel, il en profite beaucoup. hij profiteert veel. Mais celui qui écoute la parole Maar degene die naar het woord et luistert essaye de pratiquer, en probeert het woord in de praktijk te vivre selon zetten, la parole, en probeert te leven volgens cette het personne woord,
persoon zal slagen in het Et c'est leven. cette personne qui a posé sa vie sur les En rocs. het is, dat persoon is degene die zijn leven op een rots heeft gezet. La maison peut symboliser ta vie. Het huis kan je leven symboliseren. La maison peut symboliser tes Het affaires. kan je zaken betekenen. La maison peut symboliser ta famille. Het kan je familie zijn. La maison peut symboliser tes Het études. huis kan jouw studie zijn. La maison peut symboliser tes affaires. Het kan je zaken zijn. Et Jésus montre maintenant En Jezus laat zien que tous ces gens ici, dat al deze mensen, ils avaient des poches, zij hadden plannen. ils avaient de l'argent, Zij hadden geld. ils avaient des moyens, Ze hadden mogelijkheden. ils avaient la main d'œuvre. Ze hadden Mais werknemers. ils devraient d'abord commencer par la pratique. Maar ze moesten eerst beginnen met het in praktijk zetten. Alléluia. Ils devraient d'abord commencer par la pratique. Zij moest eerst beginnen met het werk het woord in praktijk te zetten. Quand vous pratiquez la parole, Wanneer je het woord in praktijk zet, la parole va vous éprouver maintenant. het woord zal je beproeven. Pour comprendre si réellement tu es fort ou pas. Om te begrijpen of je werkelijk sterk bent of niet. Ou si tu es affermi ou pas. Of jij echt sterk bent of niet. Le deuxième élément pour qui a testé la maison, De tweede, pour voir la capacité, l'endurance de la maison, de tweede punt om te zien hoe sterk het huis was. la Bible dit dans toutes les deux maisons, De Bijbel zegt in alle twee huizen. la pluie est tombée, Het regen viel neer. les torrents sont venus, De stromen kwamen. les vents ont soufflé En de winden waaiden. et se sont jetés contre cette maison qui était sur les rocs. En stoorten zich op dat huis die in de rots was. Les vents, De wind, la pluie, het regen, les torrents de sont stromen venus tester la capacité de la maison. zijn gekomen om de capaciteit van het huis te Sont venus tester si la maison onderzoeken. était bien Ze bâtie. zijn gekomen om te kijken of het huis goed gebouwd was of niet. Non seulement sur la maison qui était sur les rocs, Niet alleen op het huis die op de rots was, mais aussi sur la maison qui était bâtie sur les maar arbres. ook op het huis die op het zand gebouwd was. Nous devons savoir Wij moeten weten que même si tu es bâti sur les rocs, dat ook al ben je op de rots gebouwd, même si tu es bâti sur les sables, dat ook al ben je op het zand gebouwd, toutes les deux maisons doivent être testées. maar beide huizen moeten beproefd worden. Toutes les deux maisons doivent être testées. Beide huizen moeten getest worden. Qu'est-ce que je veux dire par là? Wat wil ik hiermee Que tu zeggen? sois chrétien ou pas, Christenen zijn of niet, que tu sois chrétien ou païen, christenen zijn of chacun de gelovig nous zijn, sera testé par Dieu. maar iedere van ons, wij zullen allemaal beproefd Chacun zijn de door nous sera God. testé par les vents. Wij zullen allemaal getest worden door de wind. Chacun de nous sera testé par la pluie. Iedere van ons zal getest worden door Chacun het de nous sera regen. testé par les torrents. Wij zullen allemaal getest worden Et door quand de cela va wind. se jeter sur la maison, En wanneer al deze dingen zullen quand cela neerstorten, va secouer la maison, wanneer deze dingen het huis zullen ce n'est pas pour bewegen, que la maison tombe, het is niet zo dat het huis mais c'est pour neervalt, voir la dureté. maar het is om te zien hoe C'est sterk pour het voir huis la is. capacité. Om te zien de capaciteit C'est van pour het huis. tester la profondeur. Het is om de diepte te C'est pour testen. tester si tu es capable Het is om te kijken of je in de staat bent résister ou pas om te weerstaan of dans la niet. vie de chaque homme, In het leven van iedere dans la vie man, de chaque femme, in het leven van iedere dans la vrouw, vie de chaque in église, het leven van iedere que ce kerk, soit l'église de Dieu ou pas. ook al is het kerk Je van God t'informe que la of niet. pluie va Ik tomber. vertel je, het regen Je zal t'informe que neervallen. les torrents viendront. De stromen zullen Je komen. t'informe qu'il y aura les vents De wind zal qui komen. viendra secouer la Die maison. het huis zal Mais notre bewegen. victoire, c'est Maar quoi? God is onze Nous ne overwinning. sommes pas bâtis sur les We sables. zijn niet opgebouwd Nous op het sommes zand. bâtis sur les Maar rochers. we zijn opgebouwd Nous sommes bâtis sur op de les rots. rocs. Op de rots. Que tu sois chrétien ou pas, Christen of niet. sache-le Weten que les problèmes dat viendront. problemen zullen D'ailleurs, komen. on nous a corrigé l'autre We fois hebben ons al vorige keer que dans la gecorrigeerd. Bible, il n'y a pas le mot Dat in problème. de Bijbel het woord probleem niet
komen. La pluie Het tombera. regen zal Les vallen. torrents De stromen viendront zullen pour komen tester la maison. om het huis te testen. Pour voir si elle était Om bâtie te kijken of het huis sur les sables gebouwd was op ou het sur les zand rocs. of op de rots. Il y a beaucoup de gens qui n'aiment pas des problèmes. Er zijn velen die niet van problemen Il y a houden. beaucoup de gens qui ne croient pas qu'ils ne peuvent pas être malades. Velen geloven niet dat ze ziek kunnen Il y worden. a beaucoup de personnes qui ne croient pas qu'ils peuvent être déçus. Velen geloven niet dat ze teleurgesteld Les kunnen worden. chrétiens n'aiment pas être blessés. Christenen houden er niet van om Les chrétiens ne om croient pas pijn que te voelen. quelque chose de mauvais pouvait lui arriver. Christenen geloven niet dat iets slecht hem kan L'église overkomen. croit toujours que l'église doit être toujours heureuse. Mensen denken dat de kerk of mensen altijd Voilà gelukkig pourquoi moeten cette zijn. semaine passée, Dus daarom Dieu afgelopen est week, venu tester la maison. God is het huis On komen appelle testen. Ephaï. Die Dieu waar je a apporté genoemd la wordt. pluie. God bracht het Il regen. a apporté les torrents. God bracht de Il a stromen. soufflé les vents. God heeft de wind Pour laten waaien savoir om te Si weten cette maison qu'on of appelle deze Ephaï, huis die we Ephraim elle est noemen, bâtie sur les rocs ou opgebouwd pas. is op de Pour rots of savoir si niet. Ephaï, Om te weten of tu es Ephraim, bâti sur les of rocs je ou pas. gebouwd bent op de Pendant rots qu'il of y a un niet. problème, Daar is een probleem. pendant qu'il y a les Terwijl er difficultés, problemen zijn, moeilijkheden zijn. Terwijl de dood is beaucoup de gekomen. personnes se demandent, Velen vragen zich af. est-ce que c'est Dieu qui a voulu? Heeft God dat gewild? Je vais te poser une question. Ik ga je een vraag stellen. D'où vient le vent? Waar komt de wind vandaan? Qui a créé le vent? Wie heeft de wind gemaakt? Qui a créé la pluie? Wie heeft de regen Qui gemaakt? a créé les torrents? Wie heeft de stromen gemaakt? C'est Dieu, n'est-ce pas? Het is God, of niet? Mais il a permis sur la maison qui était sur Maar hij le heeft sable, wel toegestaan in het huis, op het zand. et la maison qui était sur les rocs, Hij n'est-ce heeft pas? wel toegestaan in het huis, Toutes les deux in het maisons huis op de devraient rots. être testées. Beide huizen moesten getest Mais le worden. problème, ce n'est pas la maison. Maar het probleem is niet de huizen. Le problème, ce n'est pas la maison, Het probleem zijn niet de ni huizen la personne. of de persoon. Dieu, quand il te permet de faire quelque Wanneer chose, God je toestaat om iets te doen, il doit te tester hij moet je testen. pour voir si tu es capable ou pas. Om te kijken of je in staat Le bent of niet. véritable or doit être testé par le feu. De ware goud moet getest worden door Le vuur. véritable or doit passer par le feu. Ware goud moet Quand door il y a le via feu. het vuur heen gaan. Quand il y a le feu Wanneer vuur et is que l'or se passe en goud gaat daarin et que heen l'or passe par le feu, en goud gaat door c'est via. alors qu'on saura Het is op dat moment dat ze s'il zullen est un weten véritable or ou pas. of die goud een echte goud Dieu is va of nous niet. tester toujours. God zal ons altijd Dieu testen. permettra toujours God zal altijd que dingen quelque toestaan. chose arrive Zal altijd toestaan dat pour iets voir si gebeurt. nous sommes attachés Om avec te lui ou kijken pas. of wij gehecht zijn aan hem of niet. Alléluia. Amen. Et la maison qui était sur les rocs, En het huis die op de rots elle a stond, subsisté. heeft het weerstaan. Vous savez que quand la pluie tombe, Weet je wanneer het regen valt, il y a l'eau qui coule. er is water die stroomt. Ça peut apporter les murs. Het kan de muren meebrengen. Ça peut apporter des toitures. Het kan allerlei dingen Ça peut meenemen. apporter beaucoup de Het choses. kan vele dingen meenemen. Mais si la maison Maar als het huis a un fondement, een fundament heeft, si la maison als het huis est bâtie sur un fondement qu'on appelle les rocs, gebouwd is op een fundament die wij de rots Cette maison noemen, deze huis va subsister contre la pluie. zal weerstaan tegen het regen. Elle va résister contre les torrents et le vent. Het zal tegen de wind en de Et stromen vous savez que quand le vent weerstaan. souffle, En wanneer de wind waait, niemand ne peut être capable Niemand kan in staat de zijn résister contre le vent. om tegen de wind te Mais weerstaan. ici, Maar hier, la Bible dit de Bijbel que zegt cette maison-là, dat deze huis, il n'y avait pas d'arbres de côté. er waren geen bomen Il n'y omringend avait het pas huis. d'autres bâtiments. Er waren geen andere gebouwen. Mais le vent a soufflé contre cette Maar maison. de wind die waaide tegen
in staat Il y om a te des weerstaan. choses qui nous donneront la Er force. zijn twee dingen die onze kracht zullen Il y a la geven. pratique de la parole de Dieu. En als eerste het praktijk van het woord, Dans het la in pratique, praktijk il y a la zetten connaissance. van het woord van God. Dans la pratique, il y a In la de connaissance. praktijk er is kennis. Parce que tu ne peux pas pratiquer quelque chose que tu ne connais pas. Want je kan niet iets in praktijk zetten waar je, die je niks van weet. Est-ce que nous comprenons ça? Begrijpen wij dat? Tu ne peux pas pratiquer Je quelque kan chose niet que iets toi tu in ne connais praktijk pas. zetten die je niks vanaf weet. Dans la pratique de la parole, In de praktijk van het woord, in Ja, het la praktijk zetten van connaissance de het la woord, parole. er is een kennis. si tu veux résister Als je wil weerstaan contre le diable, tegen de duivel, ayez la connaissance de la parole. heb kennis van het woord. Ayez la pratique de la parole. Heb kennis van het woord. Le diable est venu vers Jésus. De duivel is naar Jezus gekomen. Il lui a dit, Hij zei, si réellement als tu es fils de Dieu, je werkelijk de zoon van God bent, prends cette pierre, neem deze steen. change que cela devienne un Verander pain. de steen in brood. Jésus a dit quoi? Wat zei Jezus? Il est Hij écrit, staat geschreven. l'homme ne vivra pas, Men zal niet de alleen maar pain van brood leven, mais de toute maar van parole alle woorden qui sont die tirées de uit la de bouche mond des de Heren l'Éternel. komt. Le diable a continué. De duivel die ging door. Mais comme Christ est Jésus, Maar omdat Christus, il était Jezus, fondé dans la parole. gefundeerd was Il in avait het la woord, connaissance de la parole. hij had de kennis van het woord. Malgré la tentation du diable, Desondanks il de était verleiding van de duivel. inébranlable. Hij was niet zo. Il était inébranlable. Hij kon hem niet van hem winnen. Alléluia. Bien-aimé, Geliefde, je vais t'informer ik wil je vertellen, ou je vais te rappeler ik wil je aan que le herinneren diable connaît la parole de Dieu. dat de duivel Gods woord kent. Est-ce que vous savez cela? Weet jullie dat? Parce qu'il était un archange Omdat hij een engel was au service de Dieu. in het dienst van God. Il travaillait pour Dieu. Hij diende voor God. Voilà pourquoi beaucoup de gens sont trompés Daarom facilement. worden vele mensen misleid. Quand on lui dit, je suis Jésus-Christ de Nazareth. Wanneer iemand zegt, ik ben Jezus Christus van Je sais que Nazareth. tu es réellement Jésus. Ik weet dat u werkelijk Jezus bent. Dan Au lieu accepteer de ik dat. vérifier In les plaats van Écritures, naar de geschriften la te Bible kijken. dit, il s'élèvera de faux Christ. De Bijbel zegt, er zullen valse christenen Si vous opstaan. avez la connaissance de la parole, Christus, als je de kennis hebt van même het s'il woord, y a les vents, ook al is er wind, même s'il y a des torrents, ook al zijn er stromen, même s'il y a la pluie, ook al is het tu regen, pourras résister. maar jij zal Même weerstaan. s'il y a la maladie, Ook al is er de ziekte, même s'il y a les problèmes, ook al zijn er problemen, même s'il y a la ook al sécheresse, is er droogte, même s'il y a le célibat, ook al is er même si tu alleenstaandheid, es chômeur, ook al heb je geen werk, pendant que le diable te pousse terwijl de duivel à tomber, jou brengt om te quand tu vallen. connais la Maar parole, wanneer je het tu woord ne peux kent, pas céder. dan zal je niet aan toegeven. Mais aujourd'hui, le monde est en train d'être secoué par les vents, Maar vandaag de wereld wordt bewogen la pluie. door de regenstromen. Dès qu'il y a un problème, Wanneer er problemen la maladie, komen, la mort, de ziekte, de dood, la famine, de hongersnood, la pauvreté, de armoed, la misère, de ellende, le célibat, de alleenzijn. dès qu'on est chômeur, Wanneer je werkloos quand il bent, manque quelque chose, wanneer je iets mist, tu vois que Dieu ne fait pas. dan denk je gelijk, oh God werkt niet. Alors que Dieu est en train de te tester, Terwijl God is jou aan het testen. il veut te regarder Hij kijkt naar jou, si tu es capable. of je in staat bent. Parce qu'aujourd'hui, Want vandaag, ce sont des projets. Ces hommes ici, ils avaient des projets. het zijn plannen. Deze mannen hadden plannen om te bouwen. Ils avaient des projets. Ze hadden plannen. Mais leurs projets Maar hun plannen devraient résister moest par rapport à la parole. het woord, Par rapport à la mise en pratique moest de la gaan parole. volgens het woord. Volgens het in praktijk zetten van het woord. Alléluia. Quel est ce rocher? Wat is deze rots? 1 Samuel, 1 Samuel, chapitre 2, hoofdstuk 2, le verset 2. vers 2. 1
1 Samuel chapitre 2. 1 Samuel, hoofdstuk 2, vers 2. Celui qui a trouvé peut nous lire. Laat degene die het gevonden heeft lezen. Quelqu'un d'autre va préparer Psaume chapitre 18 verset 3. Een andere 1 1 Samuel 2. 2, 2. En we lezen ook Psalmen. 1 Samuel 2, 2, je lis au nom de Jésus. Amen. Le Seigneur est sans pareil. Notre Dieu seul est un rocher. À part lui, il n'y a pas de Dieu. Il y a... Amen. 1 Samuel 2 dit ceci. Nul n'est saint comme l'Éternel. Il n'y a point d'autre Dieu que toi. Il n'y a point de rocher comme notre Dieu. Vous avez vu ça? Heb je dat gezien? Psaume chapitre 18, Psalm 18, le verset 3. vers 3. Je lis au nom de Jésus. Amen. Jusqu'à quand aurais-je des soucis? Psaume 18. Psaume 18, verset 3. Psalm 18, vers 3. Éternel, mon rocher, ma forteresse, mon libérateur. Amen. Mon Dieu, mon rocher, où je trouve un abri. Mon bouclier, la force qui me sauve, ma haute retraite. Parole du Seigneur. Amen. Vous avez vu ça? Heb je het gezien? Qui est en train de dire? Qui dit Wie zegt: que l'Éternel est son rocher? O Heere, mijn steenrots. Alléluia. Amen. Il dit éternel mon rocher, Hij zegt: O Heere, mijn steenrots. ma forteresse, Mijn vesting. mon libérateur, En mijn bevrijder. mon Dieu, Mijn God. mon rocher, Mijn rots. où je trouve un abri, Bij wie ik schuil. mon bouclier, Mijn schild. la force qui me sauve, Hoorn mijn hels. ma haute retraite. Mijn burcht. On peut nous lire 1 Corinthiens chapitre 10, We lezen 1 Korinthe hoofdstuk 10, le verset 4. vers 4. 1 1 Corinthiens Korinthe chapitre 10, 10. vers 4. 1 Corinthiens, chapitre 10, verset 4, je lis au nom de Jésus. Amen. Et ils ont tous bu les mêmes breuvages spirituels, car ils buvaient à un rocher spirituel qui les suivait. Et ce rocher était le Christ. Amen. Amen. Vous avez trouvé ça? Heb je het gevonden? 1 Corinthiens chapitre 10, 1 verset 4. Korinthe hoofdstuk 10, vers 4. La Bible dit, De Bijbel zegt: car Christ est... Pardon, un moment. « 1 Corinthiens 10, verset 4. La Bible dit ceci. De Bijbel zegt: Et qu'ils ont tous bu les mêmes breuvages spirituels. en alle dezelfde geestelijke drank dronken, Car ils buvaient à un rocher spirituel want zij dronken uit een geestelijke rots, qui les suivait. welke met hun medeging. Et ce rocher était Christ. En die rots was de Christus. Alléluia. Vous comprenez maintenant quand Matthieu parle que la maison qui était bâtie sur les rocs ou sur les rochers pouvait subsister. C'était de Christ qu'on parlait de cela. Begrijpen jullie nu dat wat er stond over het huis die op de rots gebouwd was en die kon weerstaan? Ze spraken hier over Christus die de rots is. Et pour comprendre En om te begrijpen, les sables, het zand, ouvre ta Bible dans Apocalypse chapitre 18. open je Bijbel in Openbaring hoofdstuk 18. Et Apocalypse 12, pardon. Nee, Openbaring 12, Le verset 18. vers 18. Apocalypse 12, verset 18, je lis au nom de Jésus. Amen. Les dragons s'étaient sur le bord de la mer. Oui.
En hij bleef staan op het zand der zee. D'un prophète, s'il vous plaît, vous nous lisez 12 et puis 18. 12 et puis 18. Hoofdstuk 12, 12, vers 12. Je lis au nom de Jésus. Amen. C'est pourquoi réjouissez-vous, cieux, et vous qui les habitez. Mais quel malheur pour vous, terre et mer. Le diable est descendu vers vous, plein de fureur, car il sait qu'il lui restait très peu de temps. Verset 18. Les dragons s'éteignent sur le bord de la mer. Dans notre version, c'est écrit. Amen. Il est Sur les sables de la mer. Vous avez trouvé ça? Hebben jullie het gevonden? Bij ander vers staat iets anders, maar het is op het zand Alléluia. der zeeën. Dans ma version, il est dit, c'est pourquoi réjouissez-vous, cieux, et vous qui habitez dans le ciel. Malheur à la terre et à la mer, car le diable est descendu vers vous, animé d'une grande colère, sachant qu'il a peu de temps. Le verset 18. Vers 18. Et il s'éteint sur les sables de la mer. Alléluia. Amen. Nous comprenons maintenant que quand Matthieu chapitre 7 Begrijpen wij nu wanneer in Matthäus hoofdstuk 7 nous parle de ces deux hommes spreekt over deze twee mannen qui voulaient bâtir leur maison. die hun huizen wilden Il bouwen. dit l'un a bâti sa maison sur les rocs ou sur les rochers. Er stond waar eentje bouwde op de rots Et l'autre a bâti sa maison sur les sables. en de andere op het zand. Et nous venons de voir En we hebben net gezien que dans l'Ancien Testament, dat in het Oude Testament notre Dieu est appelé le rocher du salut. onze God wordt de rots des heils. Il était le rocher de son peuple. Hij was de rots van zijn volk. Ça veut dire que celui qui a bâti sa maison Dat wil zeggen, degene die zijn huis sur heeft les gebouwd rochers, op de rots. il a bâti sa maison sur la parole de Dieu. Degene die zijn huis op de rots heeft gebouwd, heeft het eigenlijk op het woord van Et God cette gebouwd. parole s'appelle Jésus-Christ de Nazareth. En het woord is Jezus Christus van Voilà Nazareth. pourquoi 1 Corinthiens 10 dit ceci. Dus daarom 1 Korinthe 10:10 Il dit zegt, ces gens-là buvaient à un rocher. deze mensen dronken uit een rots. Ils buvaient à un rocher Ze spirituel. dronken uit een geestelijke rots. C'est lui qui a bâti sa maison Degene die zijn huis heeft gebouwd sur les rochers spirituels qu'on appelle Christ. op de geestelijke rots die wij Même Christus s'il y a noemen. le vent, Ook al is er wind, même s'il y a la pluie, ook al is er regen, même s'il y a le torrent, ook al is er stromen, cette personne-là maar deze persoon ne tombera pas. zal niet vallen. La Bible dit De ceci. Bijbel zegt, 1000 tomberont à gauche, 1000 zielen aan de linkerkant 10 vallen, 000 tomberont à 10.000 aan je droite. rechterkant. Tu ne seras jamais à En terre. jij zal niet. Pourquoi? Parce Geraakt que tu es worden. bâti sur le Waarom? rocher. Omdat je gebouwd bent op de La Bible rots. dit ils te feront la De guerre. Bijbel zegt, ze zullen jou Ils aanvallen. te feront la Ze guerre. zullen je Mais aanvallen. ils ne te vaincront Maar ze point. zullen niet van je winnen. Parce que moi, Want l'Éternel, ik, de Heer, je suis avec ik toi. ben met jou. Quand ta vie In je leven. est bâtie sur Wanneer je Jésus, leven gebouwd is op sur les Jezus. rochers, Op de rots. rocher de De génération, rots, le rocher qui a donné de l'eau dans le de désert, rots die het water heeft le gegeven in de rocher que woestijn. Moïse avait De frappé rots dat Mozes pour had donner de geslagen. l'eau à son Zodat peuple. er water kon Quand komen ta voor vie zijn est volk. bâtie sur Wanneer Jésus, je leven op que Jezus la is mort gebouwd. vienne, Ook que al la komt de maladie lof. vienne, Ook al komt de que les ziekte. difficultés Ook al viennent, komen er tu moeilijkheden. ne seras Jij jamais zal tombé. niet Parce vallen. que ta vie Omdat je est leven cachée sur les is rochers. verborgen Voilà in pourquoi de il a rots. dit à Moïse, Daarom zei hij tegen tu ne Mozes, verras pas ma face, jij zal mijn gezicht mais niet moi zien, je te prendrai, maar ik zal je nemen. je te mettrai Ik zal je dans les nemen. creux d'un rocher. Ik zal je onder Moi in je de vais te rots cacher, zetten. toi Moïse. Ik zal je Tu verbergen. ne me verras pas, Mozes, je zal mij mais niet moi zien, je vais te mettre maar ik dans un rocher. zal je in een rots Mais à zetten. notre temps, Maar in onze nous ne tijd, sommes plus cachés sur les rochers. wij worden hier niet Nous sommes verborgen. bâtis sur les Wij worden rochers. niet meer in een Même s'il y a la rots gezet. pluie, Ook al is er regen, même s'il y a le vent, ook al is er wind, même s'il y a des secousses,
Amen, amen. Mais les gens qui sont secoués, Maar mensen die wel worden bewegen, die il n'y a vallen. pas ta soeur au coin, il n'y a aucun moitié. Dus daarom ook al val je, zal niet mij verbazen. Want ik weet dat je niet opgebouwd bent op een rots. Oh, Hij is terug naar de wereld. Ja, als je terug bent naar de wereld, betekent je stond niet op de rots. Alléluia. Amen. Ou non, parce que Dieu n'a pas exaucé. Omdat God Une mij niet païenne qui beantwoord disait, heeft. Dieu, tu es menteur. Quel Dieu? Een ongelovige zei van God, u bent een leugenaar. Welke God? De God van Israël? Le rocher? De rots? Non. Nee. C'est lui qui a donné sa vie à Jésus. Degene die zijn leven gaf. C'est lui qui dépend de Jésus. Degene die zijn leven voor Jezus heeft Je vous dis gegeven. qu'il est Ik inébranlable. vertel u, niemand kan van Le hem prophète nous winnen. a parlé l'autre fois. De profeet sprak Dieu a vorige dit, je keer. vous ferai une colonne. God zei, ik zal van jullie Je een vous ferai pilaar une maken. colonne Ik zal van jullie dans le steunpilaar temple maken. de mon In Dieu. de tempel van mijn God. Et cette maison ici, En deze huis, elle n'est pas bâtie sur le sable. hij is niet gebouwd op Là où het le zand. diable est descendu. Maar de duivel is Là où il y a le neergevallen. sable, Waar zand is, c'est là où le diable is waar est. de duivel is. Celui qui a donné sa vie au diable. Degene die zijn leven aan de duivel heeft gegeven, zijn leven wordt Et quand bewegen. il y a le vent, En wanneer de wind komt, il va abandonner directement. hij zal alles verlaten, achterlaten. Mais celui qui est avec Maar Jésus, degene die met Jezus lui is, conduit au toyer comment? hij, de rots waar wij ons steunen, waar we ons steunen. Libanga na bombo. Hij, de levende La steen. pierre angulaire. Hij, de driehoeksteen. Rejeté par les bâtisseurs. Hij die weggestuurd C'est was. elle qui est la principale de l'âme. Hij is nu de principaal geworden. Ndakunanga etongama likolo ya Maar libanga. hij is dus gebouwd boven Ma de vie est steen. bâtie sur Maar Jésus. het leven is gebouwd boven Jezus. Ook al komt de duivel. Démon Ook baye. al komen demonen. Ata baye Ook kokosa. al komen ze Même liegen. si on disait tout Ook al chose, zeggen ze van je alles. ne serais Ik zal inébranlable. niet geraakt Je ne zijn. serais pas. Ik zal niet. Je ne tomberai Ik pas. zal niet vallen. Parce que je suis bâti sur le Want ik ben rocher. gebouwd Et op een toi, rots. tu es bâti En sur le je rocher. bent gebouwd op een Même rots. si Rotterdam Ook al s'est levé, staat Rotterdam même si op. Rotterdam Ook al et le diable is Rotterdam en de duivel opstaan. contre Ephraïm, Tegen Ephraïm. Ephraïm ne tombera Ephraïm pas. zou niet vallen. Il est bâti sur Hij le is rocher. opgebouwd op een Le steen. rocher est notre De fondement. steen is onze Le rocher fundament. est notre De force. steen is onze Le kracht. rocher est notre De soutien. steen is onze steun. Donc tu es bâti sur quoi? Op wie ben jij Est-ce que tu gebouwd? es bâti sur le rocher? Ben je gebouwd op een rots? Oyekamela nani? Waar steun Otongama je? likolo ya Waar nani? leun je op? Nga natongami likolo ya Ik ben libanga. boven een steen gebouwd. Babengi ye libanga na talo. Ze noemen hem de dierbare steen. De Je suis driehoek bâti sur le steen. rocher. Ik ben opgebouwd op een steen. Et comme un kilo, Het wordt zwaar, hè? butongo yo tikaka bosambela te. Je zegt, stop maar met bidden, stop maar. Ja, Nee. moyen te. Nee, ik kan niet stoppen. Et comme makamba Job, Het gaat hier om Job. vingaka nzambe. Oh, scheld God uit, zodat je kan doodgaan. Job alobi ye Job, nee, musopesaka. nee, hij is degene die geeft. En hij is degene die weer neemt. Bakalaka tongami likolo ya libanga. Hij, die, Ata oningi iemand die fona ye. opgebouwd is op een steen. Akokweya te. Ook al wil je degene laten vallen, hij zal niet vallen. Toi tu es bâti sur quoi? Op wat ben je opgebouwd? Ta foi est bâtie sur quoi? Waar is jouw geloof in Ton gebaseerd? espérance est bâtie sur quoi? Waar is jouw hoop op gebaseerd? Ton espérance, Jouw hoop, ta foi est sur quoi? jouw geloof, waar is die op? Alléluia. Amen. Baoyo baza ba colonne. Mensen die een pilaar zijn. Baoyo batongami likolo ya libanga. Mensen die opgebouwd Ata zijn balobi boven te de baza steen. magicien atia Ook kolo. al zeggen ze de Bijbel is een Biso magie. toyokaka liloba. Oh nee, wij luisteren naar het woord. Munoko ya mutu Het wana. woord die uit zijn mond Ndako komt. etongami likolo ya libanga. Een huisje opgebouwd boven een steen. Keba. Kijk Beta uit. libaku na zelo otambola bien. Val So op. likolo ya libanga.
Als je valt op een zand, dan kan je weer verder gaan. Maar op een steen, Alléluia. dan gaan je tanden kapot. Ouais. Si tu fais un faux pas sur les sables, Als je tu peux struikelt marcher. Mais op sur de les rocs, zand, dan kan je weer verder lopen. Maar als je struikelt op een steen, dan... même l'ongle peut partir. Zelfs je steen kan je teen, jouw nagel kan kapot gaan. Kende beta non libako likolo ya zelo. Ga maar boven de zand, boven het zand struikelen. Mais likolo ya libanga, Maar boven een steen, op een steen, toi tu es bâti sur quoi? op wat? Op wie ben Tu es je fondé sur gebouwd? quoi? Waar ben je Qui est ton gefondeerd? fondement? Wie is jouw fundament? La Bible dit la maison n'est pas tombée. De Bijbel zegt het huis is niet La gevallen. maison n'est pas tombée. Het huis was niet gevallen. La maison n'est pas tombée Het huis is niet parce gevallen. qu'elle était fondée sur les rocs. Omdat hij gefundeerd was op Qui est een ton rots. fondement? Wie is jouw Qui fundament? est le fondement de ta foi? Wie is de fundament van jouw Qui geloof? te soutient toi? Wie ondersteunt Est-ce jou? que c'est l'argent? Is het het Est-ce que geld? ce sont les hommes? Zijn het Il mensen y avait l'autre maison. die een andere Mais huis l'autre hadden? maison était partie. Die hadden een huis, maar het huis Nous was devons gevallen. bâtir notre foi. Wij moeten onze geloof Christ bouwen Jésus de Nazareth. op Christus Jezus Son van nom Nazareth. s'appelle Jésus. Zijn naam is Son nom Jezus. s'appelle Jésus de Zijn naam is Nazareth. Jezus Christus van Mets Nazareth. ta foi sur lui. Zet je geloof op Pas sur hem. le pasteur Niet Joseph. op pastor José. Pas sur le prophète. Niet op Mets profeet. ta foi sur Maar zet Jésus. je geloof op Nous Jezus. sommes des pancartes. Wij zijn Nous alleen maar montrons seulement la een direction. wegwijzer. Wij laten alleen maar de weg zien. Maar we zijn Jezus niet. Mouton attend la pasteur Joseph. Degene die naar de pastor José kijkt. Oh, ik heb gehoord dat hij dat gedaan heeft. Ik zag mensen dat die zo deden. Van hij heeft het. Met baard en haren zeggen, oh hij heeft hem doodgemaakt. Alléluia. Satan est mauvais. Satan is slecht. Vous savez que si vous n'avez pas l'intelligence de Weet Dieu, je, on peut als vous jij tromper. de intelligentie van God niet heeft, mensen kunnen je makkelijk misleiden. Le diable peut manipuler les gens De facilement. duivel kan mensen makkelijk misleiden, manipuleren. On te donne une nouvelle, Ze vertellen tu je ne iets. vérifies pas, Jij onderzoekt het tu niet ne eens. réfléchis pas, Je denkt er niet over. mais tu es directement secoué. Maar je gelooft het gelijk. Or, celui qui a Christ en lui, Maar degene die Christus in la hem Bible heeft. dit la parole est au-dedans de De toi, Bijbel zegt het woord is in jou. près de toi, Naast jou. dans ta bouche. In jouw mond. La parole est là. Het woord is er. Quand tu connais la parole, Wanneer je het woord kent. personne ne peut t'emporter. Niemand kan jou zomaar C'est pourquoi meebrengen. nous demandons à l'église Daarom vragen wij aan de de ne pas kerk bâtir votre foi sur nous. om je geloof niet aan ons op Nous, te nous sommes bouwen. des hommes, Wij zijn man mais avec mensen. Dieu, Maar met God nous sommes faillibles. zijn wij. Mais si tu mets ta foi sur Jésus, Als je geloof in Jezus tu ne zet, seras jamais déçu. jij zal nooit teleurgesteld zijn. Si tu mets ta foi sur la Als parole, je geloof in het ce woord sont les zet. deux éléments Dus deze zijn de twee qui ont fait que dingen la maison qui était sur les rocs subsiste. die ervoor gezorgd hebben dat het huis op de rots kon blijven C'est la staan. pratique de la Het was parole het in praktijk zetten van het woord. et le fondement sur les rochers. En de fundament op de rots. La parole Het woord et les rochers. en de rots. À tout moment que Israël avait soif, Elke keer dat Israël dorst Moïse had. allait chez Dieu pour lui demander. Mozes la ging chose. naar God om te vragen. Et Dieu a dit à Moïse, En God zei tegen Mozes. va frapper les rochers, il y aura de l'eau. En je zal water krijgen uit de rots. Si tu es fondé sur les rochers, Als je gefundeerd bent op il y de aura de rots. l'eau à tout moment. Water zal er altijd zijn. Et tu ne seras pas sec. En je zal niet droog zijn. Pourquoi? Parce Uitdrogen. que la Waarom? Bible dit, Omdat de Bijbel zegt. celui qui a mis sa foi en Dieu, Degene die zijn geloof in God heeft gezet. celui qui a mis sa foi en Dieu, Degene die zijn geloof in God heeft il est gezet. comme un arbre planté Hij is als een boom die près d'un courant d'eau. geplant zijn. Of die gezet is. Die
deze boom sera toujours frais. zal altijd vers Il zijn. donnera les fruits à sa saison. Hij zal vruchten geven in zijn Quand les seizoen. rochers donnent de l'eau, Wanneer de rook water quand ta geeft, maison est sous les rochers, wanneer je huis onder les de rochers rook te is, donnera toujours de de l'eau. rook zal je altijd water Tu ne seras geven. pas sec. Je zal niet droog Pendant qu'il y a la zijn. maladie, toi tu es en bonne Terwijl er santé. ziekte is, dan ben jij in goede gezondheid. Omdat het water is Pendant er qu'il y a la altijd. sécheresse, Tijdens les de rochers te droogte, donneront de l'eau. de rook zal je water Pendant que les geven. gens sont en train d'abandonner, Terwijl Les mensen rochers het rafraîchissent geloof toujours achterlaten, de David, rook David, zal je David. leven steeds water geven. Mais toi tu as bâti ta maison sur qui? Maar waar, op wie heb je je huis Est-ce que sur gebouwd? les sables Op het zand ou sur Jésus? of op Jezus? Alléluia. Amen. C'est ce que Dieu voulait nous dire. Dat is wat God ons wilde zeggen. Après les vents Na de wind du deuil, van de nous rouw. avons perdu un homme. We zijn een man Nous avons kwijtgeraakt. perdu un papa. We zijn een vader Un homme de kwijtgeraakt. Dieu. We zijn een man van God Mais est-ce qu'il y kwijtgeraakt. a encore ceux qui ont bâti leur maison Maar sur les zijn er rochers? nog mensen die hun huis op de rots hebben gebouwd? Ou il y a ceux qui ont abandonné, Of zijn er mensen die het geloof disant, hebben qu'est-ce que Dieu a gelaten? fait? Est-ce que c'est Dieu? Om te zeggen van, is het God? Is het werkelijk God? Alléluia. C'est lui qui a bâti sa maison Hij die het huis heeft sur les gebouwd rocs et sur les op sables. de rots en op het zand. Il y a les choses de la nature qui ont frappé. Er zijn dingen van de Ça, c'est natuur Dieu. die geslagen, die gekomen Alléluia. zijn. Ça, c'est Dieu qui a testé. Het is God die beproefd heeft. Où est ton fondement? Waar is je fundament? Où est ton fondement? Waar is je fundament? Tu as mis ta foi à qui? Op wie heb je je La geloof Bible dit, gebaseerd? maudit soit quiconque De Bijbel zegt, wees vervloekt. Iedere met sa foi dans die zijn l'homme. geloof in de mens zet. L'homme mourra. Men zal doodgaan. Les maisons passeront. Huizen zullen voorbij Les gaan. pays passeront. Landen zullen voorbij gaan. Les autorités passeront. Gezagen zullen Les voorbij pasteurs gaan. passeront. Pastoren zullen Tout voorbij le gaan. monde passera. Iedereen zal voorbij Mais gaan. la parole de Dieu Maar Gods woord ne passera zal jamais. nooit voorbij gaan. Voilà pourquoi cette maison Dus daarom ne deze pouvait huis pas tomber. kon niet Pourquoi? vallen. Parce que la parole ne passe jamais. Waarom? Dat het Et woord comme die cette gaat maison nooit était voorbij. bâtie sur la Maar parole, omdat het huis gebouwd la was op het pratique de woord, la parole a fait het subsister la maison. een praktijk zetten van het woord heeft het huis laten staan. Comme la parole est En éternelle, omdat het woord toi eeuwig tu is, seras éternel. jij zal eeuwig Comme zijn. la parole est Omdat fidèle, het woord toi trouw tu seras is, fidèle. jij zal trouw zijn. Comme la parole ne Omdat passe het pas, woord nooit voorbij ta gaat. vie ne passera Jouw pas. leven zal niet voorbij Parce que la gaan. parole Omdat het woord et l'homme, is s'ils mens. sont en accord, Wanneer het woord en mens één worden, dan par la wordt parole mens de Dieu. onsterfelijk door het woord van God. Alléluia. La parole ne passe pas. Het woord gaat nooit Et cette voorbij. maison ne pouvait jamais En passer. het huis kon niet vallen, kon Parce niet qu'elle voorbij était gaan. basée sur la Omdat parole. het gebaseerd was op het woord. Les rocs Dus de rots étaient lourds. was zwaar. Les rocs De rots ou les rochers of de ne pouvaient steen pas être emportés par les vents. kon niet Et meegevoerd cette worden maison door ne de pouvait wind. pas être emportée. Daarom kon het Il y a niet une meer chose. gevoerd worden. Maar er Le is één diable ding. passera. De duivel zal voorbij gaan. Les sables, De zand zal Va voorbij partir. gaan. pourquoi? Waarom? Ce sont des créatures. Het zijn schepsels. Il n'y a qu'un seul créateur. Er is maar één schepper Il sera éternel. die eeuwig zal zijn. Il s'appelle Dieu d'Abraham, Zijn naam is de God Dieu van d'Isaac, Abraham, Dieu de Isaac, Jacob, God van Dieu Jacob, d'Israël. de God van Est-ce que Israël. tu peux acclamer? Kan jij klappen voor het woord? Le Seigneur bénisse. Laat God jullie zegenen. Alléluia. Alléluia. Oza mutu na esengo oyo vi na yo etongama likolo ya libanga. Jij bent een gelukkige mens. Jij die opgebouwd is op de steen. Yo oyo bomoi na yo etongama na liloba nzambe. Jij die opgebouwd is op Gods woord.
tala soki bomoi na yo etongama na libanga. Als je leven opgebouwd is op de rots. Boyebi so mopepe ye pourquoi okoki kokwea te? Weet je waarom, wanneer de wind komt, waarom je niet kan vallen? Parce que okomi na kilo ndenge moko na libanga wana. Omdat je dan zwaar wordt als de steen. Alléluia. Soki mopepe ye kokwea te parce que okomi na même kilo na libanga wana. Je wordt net zo zwaar als de steen, daarom val je niet als de wind komt. Donc soki bomoi na yo eza kotongama na liloba ya Nzambe. Dus als je woord opgebouwd is op Gods woord, Oyo akopambola yo akopambolama. degene die jou zou zegenen, zou gezegend zijn. Parce que yo apamboli kaka yo tapamboli mpe Nzambe. Omdat hij niet alleen jou zegent, maar God ook. Oyo akopinga yo akozelaka na mama mabe parce que afingi yo te afingi Nzambe. Degene die jou zou uitschelden, doet het niet alleen bij jou, maar bij God ook. Oyo akoluka alia yo il faut alia mpe Nzambe. Degene die jou wil opvreten, moet die God ook opeten. Voilà pourquoi moi je vais même coller les athées. Dus daarom kunnen ze dat niet doen. Parce que okomi Nzambe. Omdat je God bent geworden. Voilà pourquoi Pierre alobaki na nani na Safira alobi na mwasi ya nani yake okosinga te okosinde Nzambe. Daarom zei Petrus tegen de vrouw van Ananias van, je hebt niet tegen mij gelogen, maar tegen God. Parce que bango bavandaki na kati na liloba Nzambe. Omdat hun zaten in het woord van God. Eloko bana kosala ezali par rapport ya volonté ya Nzambe. En alles wat ze deden was volgens de wil van God. Donc soki okosi Nzambe. Dus als je tegen hun leert, dan leer je tegen God. Alléluia. Amen. Oyebi nazalaki nakomi obligé ya kodevale secret. Weet je, ik ben verplicht om een geheim te vertellen. Alléluia. Amen. La fois passée na yebisa biso que nos semaine prochaine za mokolo na olongola bilamba ona. Vorige keer zei ik dat volgende week is het dan dat ik mijn mee zal stoppen met witte kleren aandoen. Alléluia. Et c'est l'une des grandes raisons. Het is een van de grote redenen Oyo poussé nga na kota na sacrifice. die mij gebracht heeft om in deze offer in te gaan. Boyebi na vie ya sacrificateur, il y a 7 ans de travail. Weet je, in het leven van priester er zijn 7 jaar werk. Er is 7 jaar werk. Donc bana na zo ministère prophétique, bana ba consacrer l'état de prophète. Sinds ik toegewijd ben als profeet. Et na 2012 na komisa 7 ans. In 2012 was het 7 jaar. Et normalement il fallait passer na dispensation mosusu. Normaal gesproken moest ik een ander niveau gaan. Mais ngamo na mala il faut na continuer na église. Maar ik dacht bij mijzelf, ik moet doorgaan met al pastor zijn van de kerk. Et mu pepe yaki. En de wind kwam. Ndaba permettait ni pepe ma casser. God liet dat een grote wind kwam. Il y avait 3 démons géants. Er waren 3 reuze demonen. 3 démons géants. 3 reuze demonen. Parmi bango moko yaki penda pona ko munangeza la penda okufa na za. En een van hen was gekomen zodat ik niet meer kon leven, niet meer kon bestaan. Mais Nzambe na bolingo na ye a permettre que moko ye moko alongoli na bomo. En God in zijn liefde liet toe dat een van hun eentje doodging. Et les deux autres vont gamona combattre. En de andere 2 moest ik zelf met hun vechten. Et Nzambe Geestelijk. Maar God viens tout près de moi. God zei, kom dichter bij mij. Parce que bitumbana ko bunda mote. Omdat je zou niet tegen dat gevechten kunnen. Dele banyo za auti côté. Zoals evangelist José gepredikt heeft. Kota na kata libanga. Ga in de steen. Alléluia. Amen. Et voilà na kota na kata libanga. En ik ging de steen heen, in. 24 heures sur 24. 24 uur lang. Nada blanc nde na zao. Kleed ik me alleen in het wit. 24 heures sur 24. 24 Ça veut dire uur. 24 heures sur 24 heures de prière. Dat wil zeggen 24 uur gebed. Tout près en Nzambe. Dichter bij God. Je vous dis, naba démon géant. Ik vertel je die reuze demonen. Naba démon muso na yeba kiteke bataka. En andere demonen die ik niks van weet dat zij mij aanvallen. Bango nyonso ba kwei lokola je ne sais pas quoi. Alle zijn gevallen. Batu nyonso na ba na ba comprendre be. Ba za ki na donc nazo sentir eloko moko ça que na combattre. Mais ça va zo combattre ba moko et pas zo changer ba dimension. Dus al deze, ik voel iets dat mensen, dat God
deze demonen aan het aanvallen is en ik voel iets bijzonders in Et mij. l'autre fois, on a du téléphone. Vorig keer nam ik de telefoon Il y a moi aussi. van mijn zuster. Alors, aussi, à habiter là-bas, des mondes. Zij was ook, ze had ook demonen. Avec un brusquement, Zij belde zomaar. limisanga. Oh, vergeef mij. Na limisanga nini. Ik zei, waarvoor? Na zomo na kufa eza koyela ngai. Oh, ik zie dat de dood bij mij, dichter bij mij komt. Soki yo ko limisanga te na benga ta mwasi na yo mwasi na convaincre yo. Als jij mij niet wil vergeven, laat mij je vrouw bellen om jou te overtuigen. Na bitumba na yo, na yo ko sala na ngana ye biango te. Ngana ye bisoke zala na kimia. Nzambe na ngai sa pamboli yo pe esali mbisu. Ik zei tegen van al je gevecht die je hebt, ja, wees gewoon in vrede, want mijn God heeft jou al gezegend en vergeven. Alléluia. Et il y a des attaques au yaka bomo na biso sako yeba. Er zijn aanvallen die in ons leven komen zonder dat we dat weten. Ba complet ba bezo sala sako yeba. De samenswering dat mensen maken zonder dat je vanaf weet. Mais soko kot na kata rocher. Maar als je in de rots gaat, O bandi kat na parole na Nzambe. als je gaat zitten in het woord van Na God, kata vie prière intense. als je in een intense en een diepere gebedsleven Et gaat. là ba combat mususu o yo kuto ko sambela te yango yo po ya yango moko. Voor sommige gevechten zal je niet voor bidden, maar ze zullen zelf vallen. C'est un grand secret. Het is een grote geheim. Tango patron na ngaza ko annoncer na no na moni na pesa yo kaka démission ya mosala olongo na mosala na yo na ye. Il vient, je vais signer rapidement na Mijn baas zei van, ik geef je papier om te tekenen zodat je ontslag neemt. Toen zei ik van, kom maar, ik ga gelijk tekenen. J'ai rapidement signé. Ik heb heel snel getekend. Après cela, Dieu m'a dit na mosala oyo eyeko kanga ministère na yo. Hij zei, daarna zei God tegen mij, deze wereld wilde jouw bediening vasthouden, tegenhouden. Hij zei heel veel dingen hebben plaatsgevonden, het is een soort getuigenis. Hij zei, als je wil steeds een kerk hebben in Zoetermeer, dan zul je altijd onder blijven. De wind dat gekomen was, ik heb het gestuurd zodat je die plek kon verlaten. Halleluja. Amen. Dichter bij God zijn, een fundament hebben. Dichter bij God zijn. Vele dingen zullen plaatsvinden in je leven zonder dat je dat beseft. Dingen zullen uit je ogen vallen. Je zal zien zoals je nooit gezien hebt. Horen zoals je nooit gehoord hebt. Omdat je je leven ziet bij God. Evangelie José zegt, je gelooft niet aan ons. Mijn geestelijke vader poest aan Mbulukoki. Ik belde hem toen ik met deze offer begon. En ik ga hem nog bellen omdat ik uit deze offer kom. Maar want ik wil mijn geloof niet op hem zetten, maar op God zelf. Halleluja. Ik wil tegen iemand zeggen van als je ziet dat problemen te lang blijven staan, te lang duren in je leven. Of je ziet dat iets niet klopt, niet goed gaat in je leven. Misschien bied je wel in met je eigen ervaring. Maar ga dieper, ga in de diepte van God zelf. Dan zal je dingen zien die zullen gebeuren. Zie je, als je als je een stukje brood op de fornuis zet, je zet het boven het fornuis
En dan zullen mieren komen op dat brood. C'est comme ça, au Bengali Bafoumi. En als je ze wegjaagt, Qu'est-ce qui va se passer? wat zal er gebeuren? Zullen weer terugkomen. Mais ça, on dit, reçoit au Tchang, na choc, au Pélissimo. Maar als je het vuur aandoet, als je vuur aanmaakt, dan zullen ze wegrennen door het vuur. Degenen die zullen daar blijven, zullen doodgaan, zullen verbranden. Alléluia. Et c'est de la même chose. Het is hetzelfde. In verbinding zijn met God zelf. Ga in verbinding met God zelf. Wij kunnen bidden bevrijding doen. Ja, bevrijden. Maar ze kunnen terugkomen. Maar in verbinding hebben met God zelf. Degenen die zullen weerstaan, zullen zelf doodgaan. Alléluia. Amen. En ik prijs de Heer. Après 7 ans, il y avait un sacrificateur. Via Sikebandaka. Want na 7 jaar van het leven van een priester een nieuwe leven begint. Et devant cette vent, j'ai beaucoup appris. Et moi, semaine prochaine, dans la campagne de Zobanda, après une nouvelle dimension, il y a un ministère à Fongolinga. En voor deze wind heb ik veel dingen gezien, veel dingen meegemaakt. En volgende week is een nieuwe nieuwe level van de bediening. Alléluia. Donc je vous invite déjà tous semaine prochaine vendredi. Ik nodig jullie volgende week vrijdag, zaterdag, zondag. Vendredi, vrijdag, zaterdag. Na dimanche na Bruxelles. En zondag in België. Mais dimanche à l'église des Allées. Maar zondag is het dienst hier. Dus mensen die kunnen komen, kunnen vrijdag en zaterdag komen. Vendredi, samedi, en vrijdag en zaterdag. Ik weet dat God grotere dingen zal doen. Misschien wat jullie daar zullen horen is wat jullie al hier gehoord hebben. Bij jullie zal het misschien normaal zijn. Maar voor de mensen die het nooit gehoord hebben, zijn het te stromen. Halleluja. Kumama, kumama, yonden zambe na bombo. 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 Kumama, yes, kumama, yonden zambe na bombo. Kumama, kumama, yonden zambe, yes, kumame, kumama, kumama, yonden zambe na bombo. Kumama, kumama, yonden zambe na bombo. Kumama, kumama, yonden zambe na bombo. Kumama, kumama, yonden zambe, yes, kumame, kumama, kumama, yonden zambe na bombo. Kumama, kumama, yonden zambe na bombo. Kumama, kumama, yobakasi na biso. Kumama, kumama, yobakasi. Yesu kumama, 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 yobakasi na biso. Kumama, kumama, yobakasi na biso. Kumama, kumama, yobakasi na biso.
biso kumama kumama yondelonga Yesu kumama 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 yondelonga na biso kumama kumama yondelonga na biso kumama kumama yomobundi molongi kumama kumama yomobundi molonge kumama kumama yomobundi molongi kumama kumama yomobundi molongi Jésus yomobundi molongi kumama Yesu kumama yomobundi molonge kumama kumama yomobundi molongi kumama kumama yomobundi molonge kumama kumama Yesu yomenika na biso kumama kumama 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 Yesu yomenika na biso kumama kumama yomenika na biso kumama kumama yomenika na biso kumama kumama yomenika na biso. Voici un cantique nouveau de Bethany Yes Maboko. Let's applaudir.